De beelden van Groningen Karting worden mede mogelijk gemaakt door Kartcentrum Lelystad, Acer en Goodsign. Zo zeg, hé. Goeiedag. Kwamen we daar met een enorme snelheid al op de eerste bocht af. En het is natuurlijk vanaf het eerste begin natuurlijk. Maar wat zie ik, de loos. Hij zit heel ver naar achteren. Willem-Jan de Loos, die schoof mee het grasveld in. En het is de nummer 34. Die nu Max Tjelpa. Tjelpa die aan de leiding gaat. En ook vandaag. En dat moet ik ook eerlijkheidshalve wel even bekennen. Want het is natuurlijk ook zo dat vandaag is een frivole dag voor Goedsign. En Goedsign, Daan Pennekes, die gisteren even zijn maatregel getroffen heeft. En dat bedoel ik met maatregel, dat hij het gerealiseerd heeft dat we vandaag weer live op het internet zitten. Goedsign gevestigd in Boerden. Een prachtig mooi bedrijf. Helaas hebben ze pas een hele vette brand gehad. Maar daar zijn ze al die dik vet bovenuit. Zo zei Daan, dat is wel te helpen. Maar Goedsign heeft dan ook alweer zijn pijlen op de nieuwe ontwikkelingen gezet. Ja, en ook hier heeft hij zich dan even lichtelijk mee bemoeid. En daar zijn we ook heel blij mee. Dat Goedsign ook onder andere sponsor van Justin van der Schaft, ook van Dennis Kroes. En ja, het is nu natuurlijk bij Kroes schijnt de zon in de tent, want de regen valt naar beneden. En dan is Dennis Kroes natuurlijk volledig straks in zijn evenement. Maar het is Tjelpa aan de leiding. Dennis Thijs, snelste tijd, 59.891. Dan Tom van der Zwet, Weidendijk met Kai van Berlo. En zijn broer zei het al, ik ga heel even naar mijn broer kijken. Want dat moet ook gebeuren, ja, natuurlijk. Maar die rijdt nu op dit moment op de vierde plaats met Sartpro 52. Van Berlo, ook uitkomend voor de snelste tijd. 59.778. Aan de kop, gaat het veranderen. Dennis Thijs. Dennis Thijs neemt de leiding over van Tjelpa. Tjelpa nu naar 2. Daar achterin zien we dan, het is Van Berlo die aanstalten maakt. Aanstalten maakt en niet alleen aanstalten maakt, maar nu de derde plaats bezet. De man met start op 52. Voor Van Berlo bedrijfsvloeren. Ja, en zijn zusje, ook de zusje van de mannen van Berlo. Ook heel dominant aanwezig in de paardensport. En hier de mannen dan op de kartbaan. Ruud Weidendijk op 5. Dan Mark Smit op 6. Dan Kurs 7. Dan Sieplik op 8, 9. Willem-Jan de Loos. Jules de Bok, Sien van Boos, Westerlaken. Hofland op 13. Denise de Rooij met Schepers en Dajur en Brian Ooyen. Mooi. Nou ja, ik krijg hier dan ook net nog ook weer een nieuwe sponsorinformatie door. En het is natuurlijk ook wel goed te doen en ook gaaf dat je sponsor eens even komt kijken. Wat krijgen we daar achterin? We hebben een kleine confrontatie met startnummer 6 en 77. Dat is Denise de Rooij met Jesper Hofland. En Van de Heuvel, de automobiele, de sponsor Van de Heuvel. De mannen die Van Berlo ook bijstaan, financieel en ook prachtig mooie bussen leveren. Zo krijg je net door van de broer van Kai, dat is Glenn van Berlo. Nou, gaaf, u bent van harte welkom, meneer Van de Heuvel, met uw protégés hier op de baan rijden. En u ziet, er wordt duidelijk gebruik gemaakt van uw sponsoring, want het is inmiddels Kai van Berlo die naar een tweede plaats verhuist. En dat zal de ondernemer Rob van der Heuvel zeker goed doen, ook hier aanwezig vandaag op de baan. We gaan eens kijken
Dennis Thijs. Dennis Thijs aan de leiding met 59-0-95. Jan Tjelpa op 2. Kai van Berlo op 2. Tjelpa na 3. Want daar gebeurde het net dat in de U-bocht terug van Berlo om op een tweede plek zetten. Daar is Dennis Thijs, daar is Van Berlo. Van Berlo met Tjelpa. Tjelpa met Tom van der Zwet en Ruurt Beidendijk. Roy Kurs, uitkomend ook voor Kurs Logistiek uit het zuiden van Nederland. Mark Smit op 7, 8, Jules de Bok. Dan Michelle Schietrik. Prachtig mooi bedrijf op Renault vertegenwoordiging. Willem-Jan de Loos naar 10. En die had een schitterend mooie plek. Want hij stond tenslotte op 1 en rijdt nu op 10. Hij stond op pole position. Dat was de man uitkomend voor Combicard. En nu op een tiende plek. Was dan meteen al bij de start dat hij het gras opzocht. Dennis Thijs met een tijd van 58-7-93. Het is inderdaad wat minder gaan regenen. Het is wel glad, de baan droogt al redelijk goed op. Dennis Thijs nog steeds aan de leiding. Waar is Van Berlo? Oh, kijk eens aan. Van Berlo. Van Berlo naar een vierde plek. Dan ben ik toch een stukje kwijt even. Want ik heb niet kunnen zien waar dat allemaal plaatsgevonden heeft. Dat moet dan op het Mickey Mouse gedeelte geweest zijn. En het is Dennis Thijs die dan vier aan de leiding gaat. Inmiddels Tom van der Zwet met startnummer 64 op een tweede plaats. De tweede plaats is dan voor hem met Max Tjelpa op 3. En ja, iedereen die nu Max heeft, heeft toch een beetje voordeel. Heb je wel misschien van de naam. Maar goed, voorlopig is het zo dat Kai van Berlo 4 en 5 is het Ruurt Beidendijk met Roy Kurs, Mark Smit op 7, Jules de Bok. En dan Willem-Jan de Loos toch nog inmiddels al op een 9e plaats. En hij ging weg vanaf een pole position. 6,5 minuut hebben we hier dan. Nu was het 7 minuten. We krijgen dan een officiële waarschuwing. Is dan voor de nummer 6. Jesper Hofland krijgt een officiële waarschuwing van de wedstrijdleiding. Jesper Hofland was eigenlijk niet de bedoeling, maar toch om zijn vriend Mika hier vandaag te ondersteunen. Dat ik echt wel heel gaaf vind dat Jesper dat ook doet. En dat betekent ook een hele goede rechte vriendschap. En ja, dat is mooi om dat zo mooi mee te mogen maken. Jesper Hofland hier toch uit eer ook voor zijn vriend te rijden. Jesper op een 14e plaats. Maar Dennis Thijs. Dennis Thijs op 1, 2 van de Zwet, 3 Tjelpa. Tjelpa is niet degene met dezelfde tijd. Dat is Dennis Thijs, 58, 7, 9, 3. Met Tom van der Zwet, dan zien we dan Jules de Bok op een 8e plaats. Dat draait van de bol, wat doet hij? 59-004. Willem-Jan de Loos, 59-119. En 58-7-93 is de snelste tijd, gerealiseerd door Dennis Thijs. Het veld is redelijk ver uit elkaar getrokken inmiddels al. Met 33 was het Luc Schepers op een 15e plek. Brian Ooyen op 16. Artemie D'Azur is, zoals ik het hier zo bekijk, met staat van Roo 99, komt er voorbij op de laatste plaats beland. 1 minuut 2. Stond al een hele tijd stil daar. Ook keurig met de voorrang te geven aan degene waar hij uit naast het circuit kan staan. Daar is Dennis Thijs op de Tony. Uitkomend voor niemand minder natuurlijk dan de Katshop uit Amsterdam. Torenvliet Motorsport. Ook in Yamaha is hij heel groot in Amsterdam. En zijn zoon uiteraard is dan toch ook een heel benaderd rijder geweest in het verleden van Torenvliet. Dennis Thijs, hij blijft nog aan de leiding. Hij heeft ook een behoorlijke voorsprong. 3,2 seconden op Tom van der Zwet. Met daarachter vinden we Tjelpa. Die heeft dan weer 1,6 seconden
wat ertussen zit van Kai van Berlo. Inmiddels dan op een vierde plek. Rob van Heuvel die dan hier aanwezig is. De sponsor van de mannen van Berlo. Ik zei het al eerder, hartelijk welkom. Ook dat is natuurlijk wel gaaf. Want je ziet in ieder geval wat ze met je geld doen. Dat je niet denkt, nou stop ik in een potje en ik zie het wel weer terug. Maar de mannen geven daadwerkelijk gas. Valt er daar eentje stil? Of is dat, oh wacht even, dat is degene die, dat is Dajur, die en ieder dan ook de ruimte geeft om door te gaan zoals je graag wil. Blauwe vlag werd er getoond, gele vlag gaat uit. Hij in de rechterstuk, staat er daar eentje naast. Wie is dat? Ik kan niet zien hier vandaan. Het is in ieder geval een Tony, aan de kleuren te zien van het pak. Nou, we gaan eens kijken. Dat is, dat is Jules de Bok geweest. Ja, Toos de Loos heeft daar gelijk in. Jules de Bok lag aan het einde van het rechterstuk, lag hij even bovenop de stapel daar. Hij staat er nog steeds. En die is dan aan het einde van het rechterstuk uitgevallen. We zien dan Dajour. Artemie is dan toch eentje die nog steeds medeheid. En Jules de Bok is dan uitgevallen. Dennis Thijs. Met 12 minuten zitten we bijna aan. En Dennis Thijs en Tom van der Vet en Tjelpa, daar zit weinig verandering in. Hij heeft inmiddels een ruime voorsprong op Van der Vet. 3,5 seconden. En Van der Vet daarentegen heeft een voorsprong op Kai van Berlo van 2,4 seconden. Maar de mannen van Berlo kennende, die gaan er zeker tegenaan. En natuurlijk uiteraard ook omdat Van der Heuvel hier aanwezig is. Zijn sponsor zal natuurlijk een extra rechtstuk er bovenop doen. Om te laten zien van, dat moet ik. Nou, dat moet je niet. Hij laat in ieder geval zien dat zijn sponsor geld goed besteed wordt. ...58-7-9-3 is het Dennis Thijs op 1. En daar zien we met een tweede trek van de Zwet van Berlo op 3 met 52. Hij heeft 6 seconden achterstand op de eerste man. Zal hij dan nog wat dichter naartoe komen? Ja, de Berlo zet natuurlijk ook alles op alles. Om toch mogelijk die tweede plaats te kunnen gaan zetten. Dat heeft natuurlijk alles straks te maken met het eindresultaat, de punten aan het einde van het jaar. En we zien dat hij dan toch van lieverlee wat meer richting Van der Zwet komt. Maar Van der Zwet natuurlijk ook niet van gisteren. En weet natuurlijk ook hoe het een en ander werkt. De man met staat omhoog in de 60. Achter is het Van Berlo Tjelpa met 34 inmiddels wat verder teruggevallen, 7,2 seconden. Tjelpa heeft heel even aan de leiding gelegen. Uurt Weidendijk is dan op 5 te vinden met Stakamro 7 en Kurs op een 6e plaats. En dan zien we Willem-Jan de Loos toch nog op een 8e plaats inmiddels aan rijden. En gelijk al na de start dat hij de mag 1 en gras terecht. Nou ja, de baan is wel breed genoeg, maar niet ook op het gras nog mee te nemen. We zien dan daar komt het bordje voor de allerlaatste ronde. Komt naar buiten. We wachten op de eerste, dat is Dennis Thijs. De nummer 38. Daar
is in ieder geval, dat is de man die op kop rijdt, dat is Dennis Thijs. En daar gaat hij naar buiten. Allerlaatste ronde, laatste ronde voor Dennis Thijs en zijn volk. En dan hebben we het over het gevolg van de Zwet en Van Berlo. En Van Berlo, zal die dan nog dichterbij wezen te komen aan Van Zwet? Wat heel moeizaam. Heel moeizaam, want dat is het gat daartussen. Dat is 1,4 seconden. 1,4 seconden zit ertussen. Tussen Van Berlo en Van Zwet. En zoals het er nu uitziet, zal Dennis Thijs alles, gewoon sowieso de eerste plaats voor zich opeisen. En daarachter vinden we dan Van der Zwet met Van Berlo op een derde plaats. Jelpa heeft het zeker nog wel even moeizaam. Moeilijk met degene die achter hem zit. De nummer 7, Ruurt Beidendijk, laat er waarschijnlijk ook niet bij zitten. En dan de nummer 70, Roy Kurs. Zal er dan nog wat gebeuren in het Mickey Mouse gedeelte? Ik ben uiterst nieuwsgierig of het nog wel of niet wat afgerekend gaat worden daar. Maar zoals het er nu uitziet, zal het zo zijn en zo eindigen. We hebben in ieder geval op 1 vinden we Dennis Thijs, 2 Van der Zwet, 3 Van Berlo, 4 is het Kjelpa, 5 Ruud Beidendijk, 6 is het Kurs met Mark Smit, Willem-Jan de Loos. Helaas op 8 kwam van 1 Lars Schievelmoes. Op 9 van Westerlaken, Dries de Rooij met Cyprik, Jesper Hofland, Brian Ooyen, Geper en Arthur Blijvoer. En Julie Bok is helaas uitgevallen.